Welkom bij de 27e aflevering van Beleef Kerkgoor Televisie. Verzund in het spiksplinternieuw Het Martin Buber, de nieuwe middelbare school in Kerkgoor. En voor jullie terug en de hele middag door de schoolbanken. Ik ga het meteen proberen. Het zit voortreffelijk. Afgelopen zaterdag bij geleden voor de opening van het Martin Buber. En er waren meer dan 700 belangstellenden die met de kinderen komen kijken of dit de nieuwe school voor hun kinderen werd in 2024. Want dan hier het beginnen. Dus u veel aandacht voor het Martin Buber, dat spreekt voor zich en wij kunnen aan u langs. Nou, daar beginnen met Bert Schouwen en Marij Dings. En die vertellen over wie het nu zo weet gekomen is dat Martin Buber nu een keer gekund. Verkient Elger Brouws, Tim Paulussen en Anneke Ploemen, dat zijn leerkrachten van de nieuwe school. En dan van je dangestoer Peter Reinders en Gigi Love, die vertellen over Queer Parkstad en Pinka Licious. Stanley Redex, ik hoop dat ik het jou uitspreek, als muzikaal intermezzo. John Prévost kunt vertellen over 9x11. Vastelavondsverein de Burgerlust uit Egelsen. Bouw 100 jaar. Door Frank Ramakers zum Schluss jiet, en dat is verwend, een rondleiding hij over de school. Maar voor beginnen, natuurlijk, met onze burgemeester Petra Dassen. En dat je natuurlijk ook over het Martin Buber. Wij zijn de burgemeesters van Kerkrade en ik kan me niet herinneren maar dat er een dag is geweest waarop ik zo gelukkig ben geweest als vandaag. Martin Buber, dat is, dames en heren, de school waar allereerst ook het moeten centraal staat. Maar het Martin Buber maakt van dat moeten daarna een ontmoeten. En daar komt het bijzondere van deze school. Want vanuit het moeten, vanuit het leren, ga je dingen ontmoeten. Ga je stof ontmoeten, bijvoorbeeld wiskunde in de Anse-vallei of biologie in de Gaia Zoo. En dan ontstaat er verbinding. Want, wat was de slogan, de allerbelangrijkste slogan? Beleef. Beleef wat je leert. Deze opening hebben we eigenlijk weer de ziel in onze stad weer terug. En daar ben ik heel blij van. Dankjewel. We beginnen deze uitzending met Petra Dassen, burgemeester van de stad. En dat doen we niet voor niks. Dat had natuurlijk te maken met, wie er een inleiding had, ook met de komst van, de geboorte, de eerste dag van het Martin Buber in Kerkgoor. De school is er, dat kunnen we hij nu wel expliciet zeggen, Petra. Stemt toch? Jazeker, dat stemt.
Godzijdank. Godzijdank is daarbij. Absoluut. En houdt ze nog dat je twijfelt? Of, Nee, want we hadden er echt keihard aan je werk, maar er waren wel momenten van wanhoop in dat proces. Dat kan ik eerlijk zeggen. Zeker door de ietsje afwijzing. Ja, precies. Op je wordt ze zingt van ja, maar dat is juist de kern van het concept. Hè? Wie voor burgers opleiden, kinderen opleiden om in die samenleving te functioneren. Mensen door dan op afikuur weten en ietsje keer doen dat Jans veel ping. Toen was wel een moment van wanhoop, maar toen moet je immer vasthouden aan dingen droom. Ja. En doorgaan en dus is. Stick to the plan, zoals ze in... Met het totale team, stick to the plan, je leuven in dat en dan kun je het uiteindelijk wel tot resultaat. Met een geweldige open dag. Inmiddels al wel met Sietje hing of slikt, anger of weg of zo denk ik zo ongeveer. Het wil een paar mooie zaad. Wie 700 nu met kinderen door worden en wie voelt ze zich daar? Er zijn maar weinig, laat ik het zo zeggen, ik ga dat je zei, ik ben nu ruim 4 jaar burgemeester gekregen, maar dat was echt een van de gelukkigste dagen in mijn ambtstijd. Ik ga misschien ook wel van mij als mens, omdat zo wie lang dat ik al wist, 12 jaar geleden, de schoolvoet, de zielvoeters kreeg, dat hou jij daarin immer, de spruch daarover. En wenn ze dan met dat Janse team, met de wethouder Joost Lange en nu de René van Dunen, met de Frank Ramakers, met de Berdert Marij, met alle vrijwilligers, en met de Werner Jansen, die allemaal door zo aan je trokken hand en dan uiteindelijk de dagtaals beleven. Want het is niet alleen maar een school, het is veel meer dan dat. Want we zagen echt, voor wel in deze stad, duurzaamheid veranderen. Dat is op verschillende fronten. Het had met goede woningen te maken, met duurzame woningen, maar ook wie je met Zeker. En dat begint bij het onderwijs. Natuurlijk. Dat ze de kinderen als gelukkige mensen in deze samenleving liet ontwikkelen. En dat die is school, het fundament. Dat is het fundament van alles. En dat missen te voor je. En die school is toch wel een begin van een antwoord erop. Ja. Nou, dat klinkt heel erg hoopvol. Toch? Ik ben nog hoopvol. We hadden nog nooit een project gehad waar we hadden veel projecten met ziel en zaligheid, maar dit is wel echt in de top 3. Het straalt zo oes. Ik droom van het Macht en Boer. Ja, dat is wel Jans het angers. Ja, maar dat was eruit geweest. Want ik geloof ook in de krant, denk ik dat het woord, dat ze, wenn die kinderen naar school gaan, heeft ze geen moment getwijfeld. Nul, zeker niet. Want, en ik ken nog dat pessimist kan natuurlijk zeggen, ja, dat is makkelijk kallen, achteraf. Maar dat is een eerlijk en oprecht antwoord. Hoe het had. Absoluut, omdat op deze school, waar wij het nu vaak een beetje doen alsof dat Jans het angers is. Het is een Jans angers school, maar het begint in de kern met ook gewoon leren uit de burger. Kinderen moeten ook dingen leren. Het moeten op deze school zit ook centraal. Dus het gaat ook om boeken, om lesstof eigen maken. Maar we gaan dan een stapje verder. De lesstof maakt zich eigen in het boek, maar ook door daarna in de praktijk te zien wie dat werkt. En ik ga ook bij mijn eigen kinderen ervaren, mensen je het ervaart, dan leert ze gewoon beter. Dan snapt ze ook de zin der zaken. Ja. En dat is het andere aan dit concept. Dus het is geen tegenstelling tussen leren in de burger en leren in de praktijk. Het is een combinatie. En die combinatie zorgt voor Jans voor verbinding van de kinderen met lu in de stad, van de kinderen onderweg. Ja. En we denken dat we daardoor veel meer begrip voor elkaar creëren. Dat de kinderen ook gewoon dingen bevroren vanuit dat ze intrinsiek gemotiveerd zijn. Want ze zien, hey, zit dat zo? Ik ga me los vertellen, ik woon nooit zo door de wiskunde. Hoor. Dus dat daar is wel wist is een geheim. Maar ik ga me los vertellen dat ze in de Anse-vallei de stelling van Pythagoras kent uitleggen. Nou ja, wenn mich dat misschien enge vrouwen gezegd had, had ik misschien beter geweest in dat vak. Omdat ik zie waarom ik het moet leren. En de kinderen van huis zijn ook misschien angst dan wie wir in de schoolbanken zoeken. Dat is belangrijk. Natuurlijk zijn ze angst. In de kern zal het wel zijn. Omdat de samenleving angst is. Maar de wereld is veranderd. Precies. En die school is door een antwoord op de wereld is veranderd. We benaderen de kinderen angst. En het is Jans belangrijk. Daarom zal ik zeggen, 100% zeg ik mijn kinderen hen, omdat er aandacht is voor het kind, voor de persoon. Het is een kleine school, kleinschalig, aandacht. Ja, dus het is in groepen samen. Er is een heel belangrijk en goed leerling-volgsysteem. Daar weet je kijken wie die kind leert, de stof, maar ook wie het zich ontwikkelt emotioneel. Dat systeem is al door een school in Den Haag. Het zal niet net onbekend in de oren klinken, werd dat al gebruikt. En die school is door met excellent worden. Dus dat is al een beproefd systeem. Ja. Daarna kunt de meneer wie voor het onderwijs vormgeven, kunt dus Engeland, is ook beproefd, werd er ook al zo je past. Dus die twee dingen pakken we samen in dat unieke concept.
Ja, du siehst, ich höre nicht drauf op. Nee. Nou, dat is er nog weinig ziet, maar dat huurt niet op. Ja, ich höre nicht op. Daar straalt het enthousiasme Ja. uit. En Ja. ook nog midden in de stad. Midden in de stad. En door Martin Buber is natuurlijk niet zomaar een naam. Het is ook een pedagoog, filosoof, die ook hij met Kerk al verbonden is vanwege de plaquetten. Ja, precies. We komen dat jaar al tientallen kinderen uit de ganse wereld naar Kerk voor de dialoog met elkaar. Ja. En in deze wereld van nu, wie je ziet, wie er krijgen we overal om ons heen erger werd, is er dialoog met elkaar en samen in vrede leven. Ja. Een boodschap die Ik denk dat harder weinig nodig is. belangrijker is wie dat. En dat is ook het fundament van die school. Ja. Immer in gesprek blijven met die. Ik en toe. Du en ik. Ja, dat is het. Dat is het. Bedankt voor het enthousiasme in dit openingsgesprek van... En misschien Belief krijg je ook Kerk nog op eens televisie. kleinkinderen die dat erheen kennen. Vast wel. Dat zou natuurlijk ook een droom zijn, maar dat kunt spieren. Ja, oké. Peter, bedankt. Dank je. Allemaal bij de 6e Meet and Greet in Kerkrade. Ik mag jullie ook allemaal van harte welkom heten namens het KIBK. Dat kwam misschien net in de meet naar voren, maar Rudy Schlösser. En Gijs Hilmers van het SBK. En dus Bert en Marij. Marij Dings en Bert Schoen, kwartiermakers van het Martin Buber voor Handelsland gesproken. Welkom overigens voor Handelsland gesproken. Dat is dingetje weer begin van het jaar. Toen zo is bij Petra Dassen in de werkkamer van de burgemeester. En toen weet ik me nog te herinneren, zo is van midden in die bezwarenfase, toen we hadden een negatief oordeel gekomen van de OCLW. En nu ziet de wereld echt volledig anders uit wat het Martin Buber betreft. Ja. En, De zon schinkt voor zijn bejonnen. Voor zijn bejonnen, omdat we ook wel eigenlijk een bezoek met de inspectie, dat van januari handje had, dat we eigenlijk wel wisten dat het deze keer jotjo. En zijn we nog slaagje jangen om het team te formeren, een locatie te vinden. Nou, locatie, hand voor je vongen, verzit zij tijdelijk. En het team, hand voor zo je formeert. En dan zijn we al juist met bejonnen. En dat had echt best niet zo aan werk gekost. Dat is echt het formeren van het team en het inrichten alvast van dit gebouw. Ja, en dat is dan de vuurzie, want aan de hingerzie loopt natuurlijk ook nog van alles. Want er moet al stundenlang vergaderd zien of niet, of wel dat ook niet.
Of ze er efficiënt in het... Efficiënt zijn voor immer. Ja. Maar wel een efficiënte dialoog, neem ik aan. Ja. Ja, je in gesprek met de docenten, want ook dat onderwijsconcept, dat vraagt wel iets van docenten. Ja. Want voor je broegen niet zomaar met lesmethodes, nee, docenten maken hun eigen lessen. Ja. En ook nog eens lessen op een andere manier, van hoe ze een vraag. En dat kunnen ook ergens van ons systeem, nou dat is de Harmony Project, dat hangt van Engeland hier vongen. En dat is ook wetenschappelijk onderbouwd wat dat deed met het intrinsieke motiveren van kinderen. Ja. En wanneer kunnen ze beginnen, Marie? Wanneer kloppen de eerste kinderen aan de deur? Op 19 augustus 2024 gaat het echt beginnen. En ik hoop dat er minstens 180 aan de deur geklopt hebben, de derde week van maart. En dat we starten met 180 kinderen. En dat zijn 3 klassen, denk ik, ongeveer dan? Of, dat is nu net anders bij ons. We werken niet in klassen zoals we die kennen. We werken in een basisgroep, een stamgroep zoals we dat noemen, van maximaal 18 kinderen. Die kinderen hebben een vaste begeleider de eerste 3 jaar. En daaromheen een vast team van docenten die samen met die kinderen jaar 1, 2 en 3 doorwerken. Dus elk kindje elke docent en elke docent kindje elk kindje. Ja. En ik mag niet mijn klas zeggen voor de Noervaar. Nee, want die 3 stamgroepen... Of maar wel docenten zijn nog. Dat absoluut. En 3 stamgroepen samen, die zitten op een leerplein. Ja. Nou ja, daar zijn we ook bezig met inrichten. Voor zitten ze nu op zo'n leerplein. Ja. In wordingen. Dat moet nog echt allemaal met de meubels die. Want ook dat, je bestelt een leerplein. Maar ja, vervolgens doet dat wel een paar weken voordat ze het hebben. Ja, natuurlijk. En welke leerlingen kunnen zich dan inschrijven? Dat moeten echte leerlingen zijn uit leerjaar 8, groep 8. Groep 8. En alle leerlingen met een doorstroomadvies met in elk geval TL in het advies, MAVO. Dus gemengd theoretisch of kadertheoretisch tot en met VWO gymnasium. Ja, die kunnen hier beginnen. Ja, die kunnen hier allemaal beginnen. Ja. En waar kunnen ze dat doen dan? Hoe kunnen ze zich melden? Waar kunnen ze zich melden? Dat is bij de wetgever had dat allemaal geregeld. Daarvoor is er carnavalstoets ook centraal geregeld. En in de maart, eerste week van maart, krijgt de kinderen het officiële doorstroomadvies, wie dat heet, van de basisschool. En dan is de derde week van maart is echt de aanmelding. Ja, precies. Dus dan is het hier hoogspanning. Dan is het hoogspanning. Net voet. Met kinderen nu nog ziet van ik weet zeker dat ik hierin wil komen. Ja, dat ouders dat ook kenbaar kunnen maken, dan hoort er dat ook bij je belezen. Ja, natuurlijk. En het formele moment blijft dan in maart liggen. Maar dan wist ze voor waar dat die belangstelling kenbaar maken. Ja. En wie vulde ik dan nu? Nu dat heet. Ja, ik ben een keer groot zoals stoots wie Oscar zit. Maar wie toch allemaal meer de kriebels beginnen te komen daar. Kriebels zijn er immer, maar vooral ook stoots. Stoots dat het voor met een Jaanse groep erin geslaagd zijn om die middelbare school, die kerk verdeend, ook warmheid te laten landen. Ja. Groots en het onderwijs heeft dat boost. Okay. Waarom? Omdat 35 jaar passie om het onderwijs te maken zoals het. Ik vind dat het zo moet zien en steeds meer blijkt dat het ook echt nodig is dat we dat die echt kunnen gewoon realiseren. Ja. Gewoon heel simpel, terug naar de basis, aandacht voor het kindje, de docent vanuit zijn vakmanschap aan dat kind koppelen en verantwoordelijk maken om elk kindje op de juiste manier van A naar B te brengen. En dat leren meer is dan alleen de letters uit het buik, maar vooral ook als we allemaal huren van de moeite, de orde in de klas. Waarom ligt er druk aan de grondslag dat eigenlijk gewoon is dat kinderen denken van waarom moet ik dat leren? En dat is nu juist wat wij hier bij Marten Buber doen. Wat moet, dat moet. We zorgen ervoor dat die kinderen echt goed naar het eindexamen gaan. Dat is niet ter discussie, dat is het minste. En we koppelen dat steeds aan het ervaren en het onderzoeken van waarom moet ik dat nu leren? En op die manier die kinderen gemotiveerd houden en blij houden op school ook. En dat ze iedere dag
Ja, vooral bij die. Iedere dag gewoon ze beuken en hoest dat het jammer is dat het voorbij is. En komen ze lachend 's morgens binnen van yes, ik boek. Ja, ik ben ook langs een beetje terug en denk aan mijn eigen middelbare school zien. Dus dan Du bist ook jedes keer lager in een school. Nou goed, ja, zeker. en een ander Ja, punt, oké. en een ander punt, je Ja. zag, hè, het zijn net die stamgroep, de vaste begeleider. Iedere dag even contacten met die begeleider van 8:30 tot 9. Gewoon de thermometer erin, hoe zitten we erbij? Of, hè, wat nu ook actueel is, hè, de aanval van Jeruzalem. Daar toch op reflecteren, tuurlijk. want het helpt ons allemaal Tuurlijk. bezig. En door neven, hè, wat is, ik heb zelf 3 kinderen. En ik zie het om me heen. De grootste stress ertoe is, doe dit, doe dat en dan gaat het om huiswerk. Wij zeggen, wij krijgen middelen vanuit de overheid om onderwijs te faciliteren voor elk kindje. En elk kindje op de juiste manier en op een goede manier en maximaal. geen huiswerk meer. En geen huiswerk meer. Daar zorgen we voor dat dat Ja. om 4 voor klaar is. Ja, heel hartstikke goed Ja. met dat. Ja. En Dat de zeker. kinderen zien er gewoon nog misschien terug. Dat was het kwartiermakers, maar ook kwartiermakers die dan daarna blijven. Of niet? Voorlopig Ja, niet zeker. goed, want we willen ook hij blijven om te laten zien dat het echt kan. Oké. Nou, En vertrouwen krijgen is vertrouwen Gefeliciteerd, geven. En wij zorgen Tuurlijk. ervoor dat Kerkrooi over 10 jaar op de kaart staat als de ja. school. En Met ik denk dat de prachtig opnames werden onderwijs. bewaard. Hè? Met Ja, een ja. prachtige jonge Voorkom- ja. generatie. Waar komen we erop terug Ja, over 10 oké. jaar? Dank je. Heel veel succes. Bedankt voor het Dankjewel. gesprek. Natuurlijk, wenn ze zo'n middag voor het Martin Buber has en in het Martin Buber bent, dan has ze ook docenten aan tafel. Dat moment is nu gekomen. Welkom Anneke Ploemen Ja. en Tim Paulussen. Dat zijn allebei docent aan het Martin Buber. En speciaal docenten, want leerlingen hadden nog niet. Nee, nog niet. Dit jaar nog niet, vanaf september wel, Vanaf september 2024. 2024. En wie kunnen ze nu erbij om de stap te zetten? Wie is dat nu gegaan? Ja, eigenlijk door contact met Petra, de burgemeester. Ja? En het had met mij gekald over de school. Ja. En ik raakte meteen enthousiast. Ja. En toen dacht ik van ja, daar wil ik aan metbouwen Ja. aan de school. Ja, en welk knopje wordt dan getroffen dan? Dat ze zegt, ik raakte meteen enthousiast. Wat wordt het dan? Het beleven, het bedenken wat leerlingen allemaal kennen. En dan gaat in onderwijs hard sneller kloppen. En als ze gaat van daar wil ik wie zijn. Want toen werk het al op een school. Ja. En u ook? Ja, of ik niet? ook. Ja. En toch zet ze dan de stap. Een soort onzekere stap ook. Toch? Ja, klopt. Maar het was wel een stap waar je denkt, ja, dit moet gewoon mogelijk zijn. En, Ja. en zeker hier in Kerk gewoon een nieuwe school bouwen, ja, dat is gewoon schitterend. Ja. En dat geldt voor die ook? Of, zo Ja, ongeveer. ja, vooral dat najaar. Dus neem je het originele onderwijs als in van de 8 vakken op een dag. En de geest van lokaal naar lokaal, van Ja. laas naar laas. ja. Maar echt de verbinding tussen de vakken en het beleven wat ze leert. Dus niet alleen theorie, maar ook boeten het klaslokaal. Ja. Ja. En welke vakken jullie hebben dan? Of welke vakken Joost? Of wie werkt dat dan nu? Ja, ik ga voor lunch. Ik geef aardrijkskunde. Nederlands en aardrijkskunde. Ja. En wie gaat dat er straks uitzien? Wat zijn de grote verschillen dan met regulier onderwijs? Regulier, klassikaal onderwijs, om het zo maar te zeggen. Dan. Ja, ik denk dat we op een leerplein zitten, waarvoor ook met de vakken samen gewoon kijken wat is de overlap erin en wat kunnen we samen doen. Dus Ja. we gewoon met heel veel vakken samen en vakoverstijgend werken. Ja, Maar ja. voor gewoon ook in de middag met de leerlingen in de boete. Ja. En dan gewoon voor het beleven. En dan zien ze ook in de praktijk wat er te beleven valt. En Ja. niet alleen maar uit de beuk. Ja. Dan kan je me dat nog voorstellen met aardrijkskundeonderwijs. Hè? Iets dat zoals kunnen doen om de wereld te leren kennen. Maar wie is dat bijvoorbeeld met Nederlands? Ja, Wat? Nederlands Wat? was eigenlijk bij alle vakken nodig. Ja, dat snap ik. Dus dat is voor mij eigenlijk ideaal. Ja. Verstond straks ben ik niet alleen voor de klas,
Maar we staan met 3 docenten eigenlijk voor een, we staan niet voor een groep, maar we staan bij de leerlingen. En vergunt dan, als je met 3 docenten bent, dan is die verbinding tussen de vakken ook al veel sneller gelegd. En ja, we gaan dan eigenlijk kijken, bijvoorbeeld ik met Nederlands, ga dan kijken of ik, want hij het bij aardrijkskunde over een onderwerp had, dat ik met mijn tekst van Nederlands bijvoorbeeld aansluit bij dat onderwerp. Of wanneer ze bevolkingsonderzoek gaan doen, dat ik ze dan leer wie ze zo'n goede onderzoeksvraag kan formuleren, bijvoorbeeld. Ja, een bevolkingsonderzoek, niet medisch denk ik, maar dat is een soort van enquête onder de Kerkraadse bevolking, deel van de bevolking. Over kingerupsen, wat voor zo'n woning woont ze, daar gaat het dan aan. Ja, en dat geeft ze dan met kinderen doen. Ja. En ze gingen gewoon in de klas een vragenlijst opmaken. En dan en de Nederlandse docent helpt met de kwaliteit van de vragen. Ja. Ja. Heel leuk. Ja. En wat doet er dan nu wie er nog geen leerlingen zijn? Nou ja, we zijn heel erg... Dat hoor ik mezelf ook wel af hoor. Ik denk, wat doen ze nog aan zijn dag dan? Ja, we zijn eigenlijk heel erg druk bezig met materiaal ontwikkelen. Dus straks het lesmateriaal moet natuurlijk veilig zijn voor de leerlingen. Dus dat zijn we voor het maken. En dan zit vroeg met docenten bij elkaar. Dus ik ontwikkel niet alleen mijn eigen materiaal, maar ik kijk dan inderdaad met de andere vakdocenten samen. Ja, wie kan voor onze leerdoelen, die vanuit de overheid ook die de leerlingen moeten leren, kunnen we kijken wie we dat dan samen kunnen vormgeven. Ja, nee, veel meer. We hebben ook overleg met partners. Dat zijn de plekken waar we straks naartoe gaan. Het Gaaienpark, Rode JC, alles in Kerkrade. En we zijn ook bezig pas geleden met de opening ontwikkelen, waar heel veel uur op af zijn gekomen en al die dingen. Ja, want het is natuurlijk zeker voor Kerkrade een nieuwe vorm van onderwijs. Zijn er vergelijkbare scholen in Nederland of niet? Nou, het onderwijsprincipe is eigenlijk ook gebaseerd op wat in Engeland al een langere tijd traint. En we werden wel vaak vergeleken met bijvoorbeeld een vrije school. Maar er zijn wel degelijk grote verschillen. En het is wel nuit. We zijn een nuitschool, maar het is wel gebaseerd op dingen die al werken. Ja, dus dat ze 's ochtends echt instructies hadden en zo, echt les, zeg maar. En 's middags naar de haltes geest, dat had ik begrepen. Dan, dus dat besteedt wel al. Er zijn scholen die ook al zo werken op dat gebied. Ja, in ieder geval wel in Engeland zijn dan scholen die in ieder geval de connectie met de omgeving, dus het dorp of de stad, die dat eigenlijk opzetten. Dus dat leerlingen eigenlijk niet alleen binnen dat klaslokaal bleven, maar echt gaan ontdekken wat is er nog meer. En ook in contact komen met de mensen die in de stad wonen, jong en oud. En nu de lesprogramma's. En, dus die zullen echt heel ambachtelijk zelf het maken. Op papier en digitaal, denk ik. Ja, met name digitaal. Ja, alle leerlingen kregen ook een device van de school. Dus, dat is allemaal geregeld? Allemaal geregeld. iPadje? Ja, laptop. Ja. Geweldig. De eerste schooldag, dan zie je dat gaan oes, denk ik. Hè? Ja, heel erg. Ja. Volgend jaar september, 1 augustus. 19 augustus. 19 augustus komen de eerste leerlingen. Nou ja, dat moet nog even volhouden. Dat komt wel hard werken. Veel succes, ook voor de andere collega's. Dank je. En ik denk zeker dat we nog eens terugkomen, want de school echt voor leerlingen is. Want dan werd het toch pas een school. Hoor. Dan gaat het pas echt leren. In dit gebouw ook de kinderen uiteindelijk rondlopen en zich happy voelen. Ja, nou, bedankt voor het leuke gesprek. Ja, dankjewel.
Take it off. Slow, steady, undress. Impress. Take it off. Slow, steady, undress. Success. Take it off. Slow, steady, undress. Impress. Take it off. Slow, steady, undress. Success. Van gaat je kijkt naar heel bijzonder muzikaal intermezzo. Dat hadden we natuurlijk gezien. Stanley Redex en de kerkraadse DJ. U gaat losse kijken naar door het finale project voor Kunstbender. Kent dat project absoluut, denk ik. Hij had er 3 de prijs gewonnen. Stanley, van harte welkom. Hallo, we gaan het Nederlands praten. Want, ja, het liefst wel, ja. Want plat, dat lukt nog niet echt. Nou ja, ik heb het heel erg afgeleerd. Ik studeer nu in Utrecht. Echt dus waar? het is een beetje iets minder geworden. Je moet het niet afleren, hè? Maar Nee, dat is een heel ander onderwerp. Ja, maar, dat klopt. Dat heb klopt. ik ook nooit gedaan. Hè, dus gewoon blijven. Ik ga mijn best doen. Ja, zeker. Vertel eens, je bent DJ. Hè? Klopt, en, ja. Stanley Redex. Stanley Redex, ja. Je woont in Utrecht. En Nee, ik woon in Kerkrade, maar studeer in Utrecht. studeer in ja. Utrecht. Elke dag op en afreizen. En normaal heet je Stan Nog gewoon door het leven ga ik door Stan, ja. Rademakers. Ja. Maar Stanley Redex klinkt wel veel mooier natuurlijk als Ja, DJ. ja, tuurlijk. Klinkt lekker stoer. Ja. En je zit op de Herman Brood Academy. Ja, klopt. En wat ja. is dat? Ja, eigenlijk gewoon een school voor muzikanten. Dus je hebt daar 2 audities voor moeten doen. In eerste instantie moest je zeg maar een hele motivatiebrieven gaan insturen en zo. Ja. Of hoe je dat deed aan je muzikaal Ja. laten zien door middel Ja. van 3 fragmenten. En dan uiteindelijk werd je vanuit daar gekozen en dan mocht je daar op auditie komen. Er werden nog wat dingen over je gevraagd. Je moest jezelf nog meer voorstellen. Wat wil je gaan bereiken uiteindelijk als muzikant zijnde. Ja. En dan vanuit daar werd je dan Ja. werd aangenomen of niet. En daar ben je nu? En dat ben ik nu, ja. Zit je nu in het eerste jaar? Tweede Of jaar. het tweede jaar? Ja. Dus ik ben echt eigenlijk alleen maar volop bezig met het maken Ja. van muziek en bezig met mijn carrière. En wat wil je gaan bereiken dan? Ja, ik wil het liefst natuurlijk Wat gewoon... zie je zo voor je? Ja, gewoon het geld verdienen met echt het muziek maken en het draaien en gewoon mensen laten genieten van mijn muziek. Dat is echt mijn einddoel en dan niet meer daarnaast hoeven te werken eigenlijk. Ja. Maar dan nog een beetje muziek maken, dat is ook werk. Ja, zeker werk. Ja. Ja, ik ben Ja. constant bezig met het maken van muziek. En Ja. weet je, muziek evolueert ook constant. Dus het is niet dat je bent niet constant hetzelfde aan het doen natuurlijk. Nee. En als je moet uitleggen wat voor muziek dat je maakt, hoe zou je dat omschrijven? Ja, het is echt tech house, daar valt Ja. het eigenlijk onder. En dan heel breed daarin, maar het is vooral muziek waar heel veel mensen gewoon, waar je altijd op kunt dansen, mensen goed Ja. gevoel kunt geven, ja. Dat is eigenlijk je hoofddoel. Dat is mijn hoofddoel, ja precies. Ja, zit er nog wat achter? Zitten er nog boodschappen achter of zo? Of, Nee, niet zozeer. Nee. Dat is eigenlijk, het kan wel natuurlijk, als er iets is gebeurd in je leven of zo, maar dat tot nu toe zover nog niet bij mij in het geval geweest. En wie zijn dan je grote voorbeelden dan, of inspirators? Of, Ja, ik vind bijvoorbeeld... Of waar kijk je tegenop? Of, Ja, echt wat met een beetje mijn voorbeeld is, zijn toch wel Mr. Bell en Weasel, dat DJ-duo. Die doen gewoon echt wat ze leuk vinden. Die maken gewoon een heel breed spectrum van housemuziek en het werkt. En ja, die draaien overal, eigenlijk door heel Nederland en ook in het buitenland. En ja, het zijn niet iedereen kent, het zijn natuurlijk niet de allergrootste. Maar het is wel wat ik graag zou willen bereiken. Gewoon lekker overal naartoe kunnen gaan, overal draaien waar je wilt. Ja. En gewoon mensen... over de hele wereld, hè? Ja, dat zou natuurlijk wel het ultieme doel zijn Met je privé Bijvoorbeeld, ja, precies. Ja, dat zou echt heel mooi zijn. Ja. En waar heb je nu voor het laatst gedraaid dan? Waar heb je voor het laatst gewerkt? Ik heb deze zomer wel aardig wat leuke dingen gedaan. Ik heb op Solar gestaan op de camping. Aha. En 90's Forever hier in de buurt, Pop on Top, White Thursday natuurlijk. Ja. Heb ik ook mogen openen. Dus ik heb wel het gaat al hartstikke aardig, goed. Het begint te rollen langzaam, ja. En in december komt mijn eerste plaat uit. December? Ja, in december, 14 december, op een Canadees platenlabel. En hoe heet die? Dus, Play Records. Het label heet Play Records en de plaat heet Never Gonna Be. Never Gonna Be? Ja. En dan moet je ook vertellen hoe je aan de titel komt. Nou, het is eigenlijk gewoon, we hadden een opzetje gemaakt samen met Martijn, heet die, Martin Veller. En vanuit daar hebben we eigenlijk een artiest gevraagd, een zangeres die hij kende.
daar heeft zij gewoon een soort lyrics op geschreven. En daar is uiteindelijk dan Never Gonna Be heel vaak in teruggekomen. En in dat geval hebben we de titel gekozen. Ja, precies. En je zegt net onder een Canadees platenlabel. Maar je hebt het hier opgenomen, hier in Nederland? Of ook... Ja, het is hier in Nederland opgenomen, ja. En we zijn er eigenlijk een beetje via achtergekomen dat zij zochten naar dat soort muziek, naar dat soort houseplaten. Voor een album dat ze gaan uitbrengen in december dan. Voor oud en nieuw is dat eigenlijk. En daar hebben we het naartoe gestuurd. En we kregen eigenlijk heel snel al bericht terug van we vinden het vet, we willen het op het album hebben. Dat is mooi. Ja. Dus nou gaan we dat helemaal promoten en hopen dat het overal... Dus je carrière is al begonnen eigenlijk. Eigenlijk wel, nog tijdens de studie. Ja, eigenlijk wel. En hoeveel jaar moet je dan? Een jaar of 4 of zo? 3 is het in totaal, ja. En dan krijg je eigenlijk alles geleerd over de muziekwereld, het maken van muziek en hoe je daar bekend mee kunt worden eigenlijk. Ja. En is er ook ik spring een beetje op van de hak op de tak, maar goed... Is er ook muziektheorie bij? Of, ja, zeker. Ja, zeker. En ook techniek ook gewoon? Ook, dus ja. Je hebt eigenlijk het vak discipline dan, dat is echt puur gefocust op het muziek maken en alle technieken erachter en waarom je bepaalde dingen doet. En dan daar de theorie achter. Ik heb ook nog een vak gewoon muziekanalyse, dat is echt de muziektheorie en de akkoorden leren en dat soort dingen. Dat hoort ook allemaal bij. Ja, maar ik heb ook in principe gewoon Nederlands, Engels en rekenen. Ik heb eigenlijk is gewoon een normale mbo-opleiding, maar dan vooral gefocust op muziek. Oké. En speel je ook nog een instrument? Nee, geen muziekinstrument? Ik ben nu een beetje keyboard aan het leren spelen. Ja, ik doe eigenlijk vooral ook alles op gehoor. Ik heb 0 kennis van muziektheorie eigenlijk. Dus ik ben nu wel echt heel erg aan het leren op Dus school. dan moet je nog flink in de bak dan? Ja, op dat gebied wel, ja. Maar je kunt wel tegenwoordig heel veel gewoon op gehoor doen. Je hebt heel veel van die muziekanalyzers die je gewoon laten zien van je moet dit en dit doen om dat te kunnen bereiken. Dus het is wel een stuk makkelijker tegenwoordig met de techniek. Ja, en dan nog een vraag, misschien de laatste vraag. AI, hè, is dat ook iets wat een rol speelt of niet? Bij mij nog niet. Artificial intelligence. Ja, precies. ik ben er nu wel heel veel over aan het leren en over aan het kijken, ook op YouTube. Het begint steeds mijn ding te worden. Maar ik heb mezelf nog niet er zo erg in verdiept dat ik daar muziek mee wil gaan maken, omdat ik nog persoonlijk niet weet of het wel echt de toekomst is in de muziek. Omdat ik denk van uiteindelijk houdt AI ook wel ergens op of zo. Mensen zijn toch een stuk creatiever dan de computer op dit moment, ik hoop het wel. Hè? Ja. Nou, ik hoop dat je blijft creatief in ieder geval de komende jaren. Dat is de bedoeling, ja. Nou, hartstikke goed. Ja. Nou, heel veel succes. Dankjewel, leuk dat we je ook gezien hebben nu ook. Niet alleen nu in dit interview, maar ook in het filmpje. En nu zie je wie Kirchhorscher, zeg maar, over de wereld kunt. Met hun talenten en jong en oud. En dat is toch een verrassing. Waar dan hij zo aan dus kunt. Dus dan had hij nu kennis maken met Stanley Redex. En voor de burgerlijke stand, Stan Rademakers. Ja, precies. Stanley, veel succes. Dankjewel. We zitten de evenementen in november in Kirchhoff. En dat zijn er veel. Nu hij op te nemen, ik had het bij de highlights. Dat begint natuurlijk, we kennen nog Angers Kirchhoff met de 11e van de 11e. De oefening van het vastelovendsseizoen. Op de Maat Kirchhoff Centrum om 11:11. De 12e november junfer met z'n allen naar Roda JC Kirchhoff tegen FC Groningen in het Parkstad Limburg Stadion om 4:05. Zaterdag de 18e november is Pinkalicious in het Flexiforum om 8:00. Zaterdag de 25 november is het warme zoiets. Dan is de Beleefkerkrade Sinterklaaszug in Kirchhoff Centrum om 1:30. En de zondag de 26 november is Meet and Greet met de Sinterklaas in de hub. En is, zoals het ziet, ook koopzondag in het centrum vanaf 1:00. En de 26 november junfer op 9 in het Parkstad Limburg Stadion om 11:12 om te kijken naar Roda JC tegen MVV Maastricht. Dat zijn de evenementen bis nu zo in november en er kent voor compleet overzicht om kijken op de website van Beleefkerkrade en dat is www.beleefkerkrade.nl/agenda. Mis het niet, mis niks in Oost-Schönstad, Kirchhoff. Bijzondere gasten aan dus nu.
zeker in dit programma past het enige over Zundberg Martin Buber. Dat die nieuwe school die natuurlijk over leven, leren, werken in de samenleving. Waar iedereen is wie is, waar iedereen bijhuurt. En daar past een evenement wie Pinkerlicious, waar we het over gaan hebben, en Queer Parkstad past daarbij. En anders zit ze Gigi Love en Peter Reinders. En van harte welkom, hartelijk welkom. Dank je. Ja, Ik spreek geen dialect, maar dat gaan we gewoon versta een het beetje wel. spelers Je kunt oplossen. gewoon dialect praten. Dat kunt nou wel goed. Zonder dat hij zegt welkom. Hier ook bedankt voor de En, oefening. vertel iets weer eens uit. Wie zijn jullie? Want dat weten we Oh ja, Ladies toch zo first. gaat het altijd. Ladies Ja. first. Oh, dan wijst hij altijd op jou dan. Ja, altijd. Ik ben Gigi Love. Niet in het dagelijks leven natuurlijk. In het dagelijks leven ben ik met Stanley. Maar als drag queen ben ik Gigi Love. Ja. Ik ben in 2019 zijn we begonnen met een stichting op te richten. Stichting Party Events Parkstad. En we wilden toen eigenlijk zelf een show organiseren voor geld in te zamelen voor een gemeenschappelijk doel eigenlijk. Dus, en toen hebben vrienden van mij gevraagd van het zou leuk zijn als je als drag queen dat gaat doen. Maar dat had ik dus nog nooit gedaan. Aha, dat was nieuw. Dat was voor mij helemaal nieuw, ja. Ik ben natuurlijk gewoon zanger, was ik in een 16-koppige big band met 16 mannen. En die hadden zoiets van, weet je, dan moet jij gewoon gaan zingen als drag queen. Ik zeg, oh oké, prima, ja, weet je. Nou ja, laten we het gewoon eens proberen. Met een mooie mannenstem dan. Nee, als ik zing is het echt wel Zing je nog wat vrouwenstem. hoger? Ja, dan zing ik wel hoger, ja. Het past wat natuurlijker bij me, want als je in een band zit moet je ook covers zingen, dus dat is natuurlijk heel anders. Dus nu pas je wel aan je repertoire. Ja. Toen heb ik in 2019 meegedaan in Queen of the South, Limburg's Best Drag Queen. En die verkiezing heb ik toen gewonnen, ja. Peter zat daar toen nog in het bestuur, destijds in het bestuur van het COC. En daar hebben we elkaar ook eigenlijk wel leren kennen, ja. En op die tijd, zijn we elkaar heel vaak tegengekomen. Ja. Want Peter, wat deed u dan in Queer Parkstad en wie kunt het? Nou, het kunt zo. Ik ben jaren ben ik in het bestuur geweest van de andere LHBTI-organisatie in Limburg. En daar kostte maar een bepaalde tijd als bestuursvoorzitter. Ja. En die tijd die was bijna en toen kwam de vraag van hij uit Parkstad, hij is weinig, kan ze net hij gaat doen. En dan ben ik met een paar lui gaan kallen, onder andere Gigi. En dan zijn we voor Queer Parkstad begonnen. Ja. En dat wordt toen nog onder stichting Party Events Parkstad. Party Events Parkstad. Ja. Maar omdat we zo goed zijn geworden, zijn we nu stichting Queer Parkstad. Ja. En queer is een overkoepelend begrip, zou je kunnen zeggen. Hè? Queer, Wat betekent het nou eigenlijk? Want ik denk misschien een hoop jullie die ook naar dit programma kijken, dat gaan niet weten. Ja. Wat is dat, queer? Dat is LHBTI. En nog veel. Q+. Juist. En Juist. allemaal die letters en zo gaat alle nu. Ja, daar stond 4 net voor. Nee. Verstond wel voor die lui, maar net voor allemaal die letters, want daar kan je eigenlijk 26 letters voor neerzetten. En queer is eigenlijk een paraplu-naam voor lesbiennes, homo's, noem maar op. En alles wat er tussenin is. Ja. En ze zijn net van hokjesdenkers. Hè. Dus ze willen die niet benoemen in die afkorting. Nee. We willen die afkorting net, we zijn alle queer. Ja. Ja. Want dat was eigenlijk ook de opzet, hè. Wij zijn eigenlijk Party Events Parkstad. We wilden, het zou eigenlijk de naam worden Pink Events Parkstad, maar we hadden zoiets van, weet je, we willen het gewoon breder trekken. Iedereen moet zich welkom voelen, hè. Dat is ook bij Queer Parkstad. Hè. Dus eigenlijk iedereen vanuit de maatschappij, maakt niet uit welk geloof je hebt, of welke huidskleur je hebt, of je dik bent of je dun bent. Iedereen is gewoon welkom. Alleen met een stukje queer community, wat we nu doen, Queer Parkstad, richten we ons natuurlijk wel een beetje op dat stukje roze gedeelte binnen Parkstad. Hè. Omdat het nog weinig is, hè, beide de 7 gemeentes. Ja. En nu ja, het blijkt nog altijd nodig, hè? Want je moet altijd weer opnieuw uitleggen. Hè? Ja, Dus, altijd. ja. Ja. En nu komt er een evenement in Kerkrade zelfs. Ja, daar zijn we heel blij mee. We zijn 2 jaar geleden mee begonnen. Voor corona de eerste show. Ja. En ja, toen kwam corona natuurlijk. Ja, dus hebben we al contact gehad met de gemeente, met Patrick Ipelaar al heel vaak contact gehad.
Maar ja, dat is natuurlijk niet een geoliede machine, dat is natuurlijk binnen de gemeenteswerk, dat merken we nu ook. Daar gaan heel veel mensen moeten zich daar even dat gaan bekijken, besluiten nemen. En je moet ook goed onderbouwen wat je doet, want niet iedereen tegenwoordig kan maar even komen voor een stukje subsidie of wat dan ook. Dus dat is ook heel begrijpelijk. En toen vorig jaar hebben we de kerstshow gedaan, want er was toch wel heel veel vraag naar. En dat is ook gewoon heel laagdrempelig. Dat hebben we in het Westhoes gedaan tot 2 keer toe. En dit jaar zijn we eigenlijk, omdat we eigenlijk een stukje nieuw bestuur hebben. En mensen daar toch meer tijd hebben, want ik heb een fulltime baan en andere mensen ook, hebben zich daar echt specifiek op gericht. En toen kwam Patrick Ipelaar weer in zicht en toen heeft hij ons echt geweldig geholpen. En want de gemeente wil natuurlijk ook wel dat stukje zichtbaarheid. Een voorbeeld in zijn. Hè? Los van dat ze de vaanhoes hangen, de regenboogvaan. De gemeente Kerkrade die deed elk jaar de regenboogvlag ophangen op het gemeentehuis. Ja. En daar zijn we zo trots op. Ja. Maar de gemeente Kerkrade wil breder. Met zo'n vaan kan men ophangen. Kan hier kan de vaan ophangen. Ja. En dan hangt ze en dan is het... Maar sommige gemeentes doen het ook niet. Hè? Dus het is al jut dat het gebeurt. Maar we vinden het wel fijn dat alle 7 gemeentes in de Parkstad het wel doen. Ja. Ja. En nu deze show natuurlijk in het Flexiforum. Pinkelicious, ja. En wat gaan we dan doen dan en zien en meemaken dan? Pinkelicious is eigenlijk een show, wat ik je zeg, eigenlijk voor iedereen toegankelijk. We krijgen ook de vraag hoe oud moet mijn zoontje zijn, hoe oud moet mijn dochter zijn. Dus we houden het eigenlijk laagdrempelig, het is voor iedereen toegankelijk. We geven wel we geven ouders wel zelf de keus. Let op, er zal wel iets zijn van, omdat er een burlesquegroep zit. En burlesquegroep is echt wel een groep waarvan wij zeggen dat zijn dames in alle maten. Maar daar moet ook iedereen zich geaccepteerd voelen. Dat moeten we ook uitdragen in de maatschappij. Er is natuurlijk een House of Grace staan natuurlijk. En wat is dat? House of Grace, dat is een travestiegezelschap uit België. Die wat ook complete shows verzorgen met muziek, dans en van alles erbij. Dan hebben we Megan Schoonbrood. Zij heeft meegedaan aan Drag Race Holland, RuPaul's Drag Race. We hebben een Floor Bosman. En dat vind ik altijd geweldig natuurlijk. Een talent uit Kerkrade zelf. Dan hebben we Jimmy Raats, die wat eigenlijk oorspronkelijk uit Maastricht is, maar ook Limburgs is. Die woont nu in Amsterdam, maar die komt ook hier naartoe. Die heeft meegedaan aan Belgium Got Talent. Dus eigenlijk is dat degene wat we ook allemaal een podium willen bieden. Mensen die wat bekend zijn, of is niet echt zo bekend zijn, maar wel... Ja, maar het is een showprogramma. Ja, dat is een showprogramma. Ja, het is een show, joh. Ja. En wat ga jij dan doen? Want, als je optreedt, zing je dan? Of, Ja. Ik onderscheid me natuurlijk, normale drag queens die doen natuurlijk allemaal lip-sync, dus playback. Maar ik onderscheid me daar omdat ik live zie. Ja. Oké. Ja. En de kaartverkoop, gaat dat goed? Dat gaat eigenlijk heel erg goed. We gaan nu zitten juist over de 200 reserveringen in. En we gaan 300 plaatsen. En we gaan... 2 derde al weg? Ja. En het is... 18 november. 18 november, ja. En het is ook een gratis show. Dus helemaal voor niks? Helemaal voor niks. Ja. Wat voor wel vragen is een eigen bijdrage. Dan moeten ze zelf weten wat ze de vrije gaven. Vrije gaven, ja, juist. Ja. En dit ook met zo laagdrempelig mogelijk te houden. Ook lui die minder te besteden aan, dat die ook kunnen komen. Ja, dat is ook het stukje maatschappelijk doel wat we aan willen. Kijk, cultuur moet eigenlijk voor iedereen toegankelijk zijn. Het moet niet te duur zijn, want heel veel mensen willen wel naar een theater. Maar daar hangt vaak een prijskaartje aan. Dus we hebben zoiets van, laten we dat dit jaar gewoon zo doen voor de gemeenschap. Laat iedereen gewoon komen en het is gratis. Ja. En nu nog iets, want dat is misschien toch wel wat mensen leuk vinden. Jij bent in het normale leven, zei je net, bij je Stanley, hè? Ja, klopt. Daar hebben we het helemaal niet over nu, of je moet er zelf over kwijt willen, maar dat weet ik niet. Maar als je dan transformeert, hè, tot wat nu hier Gigi is aan tafel. Maar hoe gaat het dan? Hoe lang ben je aan het werk dan? Ja, zo 3,5 uur ben ik daar wel mee bezig. Ja. Je zit dus wel... speciaal voor ons heb je dat nu? Ja, heb ik speciaal voor jullie gedaan, ja. Nou, geweldig. Het gaat iedere keer wat sneller, maar de ene keer wil je daar wat meer aandacht aan besteden dan dat. En het ligt er ook aan waar je naartoe gaat, hè. Wat voor show het is of wat het is. Ja, je ziet er geweldig uit. Dankjewel. Dus, ja. Ondanks de regen. Niet verzopen.
Nou, ik wens je ganz veel plezier door. Dankjewel. Dankjewel. En ik hoop dat die 100 kaart nog te duur is Dat vliegen. hopen Dat we denk ook, ik ja. toch wel. Dat zal zo na dit programma gegarandeerd zijn. En een geweldige show wens ik. Dat zeker. Ja, dankjewel. Het zal helemaal goed komen. Heel veel plezier. Ja. Bedankt voor het komen en ook dat je deze moeite hebt gedaan om zo te verschijnen als Gigi Love. Ja, niks en te danken. Peter Reinders. Dankjewel. Dankjewel. Ja. Hallo, ik kom de stem uitbrengen. Maar, du bist veel te vroeg. Kom je stem uitbrengen voor de Tweede Kamerverkiezingen. Want jouw stem maakt het verschil. Kijk op kerkrade.nl voor meer informatie en een stemlokaal bij jou in de buurt. Wir haben bei mich an de Burgerlust, Vastenverein der Burgerlust aus Egelse. En niet zomaar, die had namelijk een ganz speciaal weekend op de 18e en 19e november. Heren, John Prévost, hij is verkouteren. John, du bist de president. Ja. Is het dat nog allemaal zandig het Ja, in deze periode is het eigenlijk de voorzitter en Ja. vanaf de 11e van de 11e is het dan uiteraard de president. En de geesten zitten ook nog 11 raad. 11 raad en sinds oktober 22 secretaris. Kijk, dan gaan we toch de top heen. Ja, van het dak. zou het ze zeggen, ja. Zou het ze zeggen. 18 en 19 november, jongen. Wat je er vieren? Ja, we gaan het nu maar 11 vieren, hè. Nu maar 11. Het wordt een soort vraag, die wordt geen antwoord. Dat was eigenlijk wel, ja. Nu maar 11 jaar, man. Dat is bouwhongerd jaar. Het is bouwhongerd jaar. Ja. Daar heken voor het andere jaar tegenaan. Dus toen zaten gaat de biscuit vuil aan het komen, maar dat was eigenlijk niet waar. Maar niks, ja, kom ik weer met honderd jaar. Ja, weet je dat dan ook vieren dan? Want dat is natuurlijk geen carnavalistisch jubileum. Nee, maar ja, het 100 jaar is natuurlijk wel heel apart. Hè. En zijn we nog het van plan, alleen niet datgene wat we nu de 18e en de 19e gaan doen. Met het vieren van de Sorry, het fest. de 18 en 19? Nee, de 18e en de 19. Ja. You know. Ja. Nu maar 11 jaar. Nu maar 11 jaar. De oudste vastenverein van Kerkrade. Ja. Niet van Limburg, er zijn nog een paar die zijn geen ouder. Onder andere de Merle te Ville. Ja, dat is vanuit Leuven. Ja. Maar ze toch wel en met een flinke geschichte op Poekel. Ja, dat is, als je de historie dan een beetje bekijkt, en zeer zeker in ons eigen home wat we inmiddels hebben, wat ook mede mogelijk is gemaakt door de gemeente Kerkrade, ook dat mag wel eens een keer gezegd worden. Zeker. En we hebben een geweldige ruimte met alle reliquieën. Zelfs de eerste muts die ooit gedragen is bij de burgers in 1930 van papier. Die is nog in ons bezit, dus dat is wel... Reliquieën zijn wichtig, hoor. Reliquieën zijn wichtig, zijn zeer wichtig. En wat je voor vieren, hoe je voor aanpakken, Geest? We hadden een jubileumavond op Samsjavond. Ja, dat is op de Prinsenproclamatie, dat is samen. Tevens de Prinsenproclamatie. We hadden een keur van artiesten, zowel nationaal als internationaal. Vertellen, dat is wel leuk om te vertellen, denk ik, toch? We hadden onder andere 2 groepen uit Köln, de Griesberger en de Treuer Husar. Aha. Dan haben wir sind Spitze. Treuer Husar, dat is een traditionskorps. Het is een traditionskorps en het is dit jaar zeer bijzonder, want ze leveren dit jaar 3 gesteren, hè? 3 gesteren, ja. 3 gesteren, dus... Dan, Spitze? Wir sind Spitze, Big Benny. En als slot haben wir natürlich Beppie Kraft.
is een geweldige oven voor een hele schappelijke prijs. Ja, wie kost het? Of? 17,50 dat is de intree. En we gaan voorverkoop bij de Optiek 1131 in Eigelshoven. En wel op 9 november, 's avonds van 6 tot 8. En wanneer de lui dan niet kennen, kunnen ze bij mij kaarten bestellen. Bij mij heen op 06 523 82334. Ja, het kunt toch wel nog geen dingen om het beeld van mij Ja, dat denk ik ook. Maar dan wel natuurlijk wel jaren oes verkocht, hoeshandel, of niet? Verhand en een voorverkoop oven gehad en de zaal is al meer weer de helft vol. Nou, ging het zo. Ja, dat verdient ze ook dan, hoor. Ja, dat denk ik ook. Het is ook schön. Verdient het ook niet voor de geld aan over te houden enzovoort. Het gaat zich ook ervoor dat we eigenlijk kikkeren proberen de mogelijkheid te geven dat ze ook naar ons kunnen komen. En daarvoor is de entreprise ook zo lieg wie mogelijk gehouden om ook kikkeren te kunnen doen. En uiteraard het putje beer. Wat kost het bij ons nog? 2,25 of 2,35? Ja, zeker. Dan moet ze best reclame maken. Maar wat dat betreft denk ik dat voor qua organisatie het goed voor elkaar hangt voor de zamstagavond, voor daar een superavond van te maken. Ja, en daartussendoor werd dan de prins naar Oezerhof. Ja, dus, ja, die staat nu een beetje oneerbiedig. Nee, maar mijn volgende vrouw zou zien, dat moet er ook dan een podium krijgen. Dat geeft ook een podium, ja. Weliswaar. Dan niet wie we dat aangesteunt, maar dat is ook bekend, dat hangt ook zo bekend. We doen dat op een schöne manier. De avond werd ook op een spectaculaire manier weer tegen Eupen. Daar weet ik zelfs nog niks van. Dus wie ze het kunt doen, werden 4 in verrast als verein. Ja. Dus wat dat betreft is het gaat van naar uit te kijken. En gaat van, wat ze straks van moet zeggen, daar moet ik bij zijn geweest, anders had ik het gemist. Nou ja, dat had er in ieder geval uitgestraald nu. En dan van de zondag gaan we nog de zondag uiteraard. Ja, maar van tevoren beginnen we eerst. Vastelavond is ook kerkelijk. Hè. Dat is dan een kerk natuurlijk. We heel netjes naar de kerk. En dat doen we onder begeleiding van de WLVD. Wanneer ik geloof veel douche, dan gaan we naar een kerk. In de kerk speelt de harmonie. Plus nog een stukje verrassing. Kan ik niet vertellen. Nee, dat wordt geen verrassing. Wordt geen verrassing meer. Dat is het benieuwd. En dat doen ook een dialectmis. En ik moet zeggen, onze pastoor, uiteraard de beste pastoor, die heeft hier in Egelser. Pastoor Hemels. Pastoor Hemels. Wat wil ze nog hemelser hand als dat? En pastoor had ook gezegd, ik werk met aan een dialectmis. Dus die hand voor helemaal uitgewerkt. Dat kunt je op een schöne manier doen. Schön. En op het einde daarvan maken van de kerk een foto maken van de hele burgerlusfamilie. En dat deed uiteraard Joop Putgens, die maakt dat. Ik maak maar het reclame nog erbij. Dan moeten we enig alle andere ogen nemen, maar ja. Maar die maakt de foto en dan gunt voor het terug naar de bistro. Daar zal gezellig bij elkaar een koffietafel. Een koffietafel. In het socio-project. En dan hand voor de receptie gepland vanaf 11 minuten over 2 bis 11 minuten over 8. En dan is toen 6 stunden de rij staan. Ik ga nu al pingen de vis. Ja, het is geweldig. Ja, je kiest natuurlijk toch wel dat hebben ze verdiend. Ze nu maar 11 jaar, dus dat is een geweldig feest. Zonder meer, hè? Zonder meer, en de lui die nog geen keertje hand, die zouden zich vast zo meteen naar adressen. Dat zou ik meteen doen. Ja. En ik zou inderdaad zeggen, jongens, komt. Lekker komen. Door Narretempel, het zo'n project werd we extra aangekleed op een andere manier een beetje. En ik denk dat het verstandig is, wanneer ze erbij is. Ja, goed. En wat hadden we nu voor spenken allebei? Want dat is allebei hetzelfde. Anders zou ik jou niet vragen, maar nu is het allebei hetzelfde. Had dat het heen met z'n maken of niet? Nee, dat is het spenken voor wenn vuur als burgerlust ergens heen kunt wat buiten het seizoen is. Aha. Dan hand voor blauw kostuum en dan is dit het herkenbare spelletje. Ja, maar wat is het eigenlijk? Dat is een kloon met een lach en een traan. Kijk, de hand wordt toch wel samengevat hoor? Van hand het leven wel bij elkaar, ja. En wat wil ze schöner uitdragen als wie dat? Ja. Nou, schön, dat is nu al leuk. Ja. Nou, hij bedankt voor het leuke gesprek. Zo ben je allemaal enig, want daar hij ze. Sowieso. Vast of het een dus is. En heel veel succes.
Dankjewel. Gratuleren, doen van niet, dat brengt ongeluk hoor. Ja, Dat moet ze je niet zelf verrassen. komen doen. Zo is dat. En ik houd ik dat nu alvast, ik zie niet komen. Ja, zo best wel schijnen. Dankjewel ook Okay. voor dit gesprek en dat we groot. mogen vertellen wat we van plan zijn de komende maand. Ja. Dankjewel. Oké, veel spaß ermee. Ja, dank. Dank u. Kerkrade wil graag van u weten, hoe doen we het? Zijn we goed bereikbaar? Hoe goed informeren we u? En hoe ervaart u onze hulp? Doe mee aan ons onderzoek. Kijk op kerkrade.nl/hoe doen we het. Dritte Noorderplei met Boeberweurt. Erop eraf. In het du. Ja, du bist für mich, du, so wie ich ben voor dich, du. Ja, du en ich worden nog in de loert, op de eerd, op der plei. Wanneer dan ook, Marjelof, daar is dit naatsdekken. Du en ich sind der plei. Tritt für Tritt. Mijn naam is Enzo Masman, ik ben 30 jaar oud. Ik ben de bedrijfsleider in Bureautje Carboni, gelegen op het Carboonplein 35 in Kerkrade West. 2 maanden geleden zijn we in Bureautje Carboni begonnen met als doel de beste broodjeszaak van Parkstad te worden. Nou, mijn binding met Kerkrade is dat ik er ben geboren en getogen. Ik woon al 30 jaar in Kerkrade in de wijk Chevermond. Wat het fijn maakt in Kerkrade is dat de gemeenschap heel erg betrokken is. Daarbij word je door de gemeente Kerkrade gestimuleerd om juist hier in Kerkrade je zaak te openen. Samen met de kinderen van de Jan Baptist streven wij ernaar om iedere dag de lekkerste broodjes op tafel te zetten. Daarnaast is het ook mogelijk om onze heerlijke broodjes af te halen. Bureautje Carboni is makkelijk bereikbaar met de auto of de fiets, dus tot snel. Verzund al de ganze middag in het Martin Buber. Ik keer God, het had er je zie en nu kind voor een rondleiding. Frank Kramer zit dus door het Martin Buber leiden. Ja. Frank is de projectleider Ja, van dat het klopt. Martin Buber en Yes. verstond nu voor de ingang, denk ik. Ja, dat klopt inderdaad. Verstoor niet voor de ingang van het Martin Buber. Zoiets gezegd. Deze locatie, dit is eigenlijk ook de locatie waar we voor de eerste jaren gaan starten. Dit is nog niet de definitieve locatie, maar wel een prima locatie om in ieder geval de goede start te kunnen maken. Je ziet natuurlijk ook al op de gevel dat we in die zin ook al verwijzen naar de site van de school, zodat de ouders voldoende geïnformeerd werden over wat hier gaat gebeuren. Dus straks komen ze heen. In grote getalen. In grote getalen. We hopelijk Ja. augustus 24, 180 kinderen die hier inderdaad naar binnen komen en hier vervolgens MAVO, Midden in HAVO de en stad. VWO midden in de stad gaan genieten. En daarbij is het goed om te benoemen, dat gaan we natuurlijk niet alleen doen vanuit deze locatie. We gaan natuurlijk ook samenwerken met partners in de stad, halters noemen we dat. Als we het hebben over de hub, er zijn heel veel mogelijkheden met de muziekschool, met het theater en met de biep. Ja. We hebben het over de Discovery, we hebben het over Gaia, dat zijn allemaal halters waar we met gaan samenwerken. Ja. Dus het is niet alleen maar hier, we gaan echt het laatste lokaal ook verplaatsen naar andere Naar buiten. locaties. Ja. Ja, Oké, klopt. zullen we eens binnen gaan kijken? Ja, natuurlijk. Kom binnen, heel leuk. goed. Ja, kom. Verstokken gaat boezen, want een groot deel van het onderwijs straks in het Martin Buber speelt zich af. Boezen,
het schoolgebouw, maar verstaan nu binnen. Klopt toch? Vaak Ja, dat is helemaal goed. Ja. Verstaan niet in het kloppende hart van de school. Ja. Die waren vorige week trouwens meer dan 700 lui aanwezig. Dat is toch geweldig? Allemaal geïnteresseerde ouders ken je, die aan verschillende workshops hebben kunnen meedoen en vervolgens ook al een eerste gevoel hebben gekregen. Want die stoven inderdaad in de school en die stoven in de hal met uitzicht op de leerpleinen die we nog aan het inrichten zijn en op de werkplaats die nu ingericht wordt. Dus voor hier gaat het gebeuren. Ja, en wat is het werkplein dan? Het leerplein, het leerplein is een situatie wie ken je vanuit een klasse, stamgroep heet dat bij ons, bijeenkomen en samen vervolgens verder gaan om te werken aan een project. En dat doen ze Ja, dat doen ze hier. Eigenlijk direct achter ons, daar hebben we zo'n leerplein te pakken en daar gaat dat gebeuren inderdaad. Ja. Dus dit is straks het kloppende hart. We doen het niet alleen maar hier op de begane grond, maar ook natuurlijk hierboven. En we hebben natuurlijk ook straks de beschikking over het pand neven ons, hoe nu nog handhaving zit. Want we moeten toch richting de 400 kenjer in dit pand. Ooit. Ja, uiteindelijk. dat gaat gebeuren. Dat gaat gebeuren. Ja, juist. Ja. Vergun hier. Yes. Ja, we spreken het over het leerplein. Ja, dat klopt. We staan nog bij echt een bijzonder stoeltje en tafel. Ja, inderdaad wel een heel bijzonder stoeltje. Dit stoeltje, bureautje ineens, beweegbaar, maar ook met wielkenzongen. Wat is nu het unieke van? We willen hier helemaal met gaan werken. En waarom? Met dit meubilair kan ze heel goed een klas inrichten, zoals die in het verleden was. Klassikaal, waardoor ze geïnstrueerd wordt. Maar je kan met dit soort meubilair ook een opstelling maken om met elkaar te praten, in dialoog te gaan. Of samen te werken. Dus het is heel flexibel materiaal. Je kunt ze op allerlei verschillende manieren inrichten, waardoor ze een hele andere dynamiek krijgen op de school. En zo'n leerplein is opgebouwd. Dat stuk van het leerplein, dat is het instructiegedeelte. Dan krijg je de kenjer eigen instructie en gewoon zo daadwerkelijk een les. Ja, les. Dan kan je echt dat stukje theorie ook genieten. Dan kunnen ze natuurlijk ook wel vragen stellen. Er staat ook een volwaardige docent bij. Om vervolgens naar het middengebied te gaan van het leerplein. En dat is eigenlijk de plek waar ze een stukje samenwerken. Hoe ze aan een projectmatig samenwerken. Ook daar is steeds de docent aanwezig om te ondersteunen. Om vervolgens naar het laatste gebied te gaan. En dat is feitelijk het gebied waar kenjer ook een stukje kunnen presenteren. Hoe ze kunnen laten zien hoe ze mee bezig zijn. En ook een beetje die presentatieskills eigenlijk al een beetje metkrijgen. Dat is gewoon heel erg fijn. Ja, je kent dus straks ook in het filmpje zien wie het leerplein straks is ingericht. Met onder andere deze meubilair stukjes. En ze zitten heerlijk. Ze zitten lekker. En ze rieën fantastisch. Ja, absoluut. Ja, dat wordt meteen nog het einde van deze middag in het Marten Buber in Kerkrade middelbare school. De 26e uitzending van Beleef Kerkrade Televisie. En wat je merkt, wie stoots hij erin is op wat hij al is en wat gaat komen en wat op plan staat voor de nieuwste jaren in het middelbaar onderwijs in Kerkrade. Ik sta, het gaat de 26e uitzending, het is de 27e en verjunt naar de 28e. En die is op de 3e december alweer, ook om 1 uur natuurlijk op RTV Parkstad. En dan zijn we in het activiteitencentrum Kerkrade van SGL. Dus ik wens u allen nog schöne dag bestaan, schöne novembermond. En we zien dus weer zo aan de vuuroven van Sinterklaas. Bis dan.